a botacinha, e junto nos tacanabay, dilante, no olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otro poquita, no olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otro poquita, a mi tacinha, a botacinha, e junto nos tacanabay, dilante. De Bontardi, bom menino, em outra edição traz notícia para o 4 de junho de 2020. Nosso invitado é Eric Braca, jefe de unidade de serviço ou departamento de assuntos de labor e também social, que está encarregado para a inteira execução de lo que se llama arreglo de emergência que surge depois que o Bonaire Islanambés a ser atacado também para o Covid-vírus. Mas não está se bem passado, não está se a trove, Eric está mais fácil para comprar papiamento, mas tem sua fase de sinha papiamento, então não está se na holandês com nem me está traduzir para se é compreendível para você. Nós estamos por meia hora para 40 minutos para explicar e já botar a oportunidade para o ponto bom caso personal, nós podemos solucionar aqui, senão nós está indicado onde vamos estar para ganhar boa solução. Eric, boa tarde, bom menino. Boa tarde, Unitur. Alleen Tiki. Naar jou toe, ietsje meer naar jou toe. Ja. Okay. Nog een keer. Boa tarde, Eric. Boa tarde, Nochi, Unitur. Ik wilde dus vandaag met jou voor 2 perioden. 13 maart en dat volgende week afloopt. Een beetje terugblikken. Wat waren misschien minder goede ervaringen? Waar waren knelpunten? Hoe hebben we het opgelost? Zijn er al oplossingen ervoor? Moeten er nog oplossingen voor komen? Ja of nee? En dan het tweede deel, dat is natuurlijk de herhaling in principe van dezelfde regelingen. Maar mocht er misschien kleine wijzigingen in kunnen komen, met name bij EZK, kennelijk zijn er bepaalde wijzigingen. 13 maart wordt dus terugwerkende kracht afgekondigd, de nauwregeling. Ja. Dat is de regeling voor de loondervingskosten. Nee, ik snap, we kijken eerst terug en dan vooruit. Ja. Overigens, als ik terugkijk, dan kijk ik niet alleen naar de dingen die niet goed zijn gegaan. Maar ook heel goed zijn. Zullen we het over hebben? Ja, natuurlijk. Maar ik wil wel beginnen met het feit dat ik heel trots ben op de medewerkers van SZW... die naast hun gewone werk, en ook dat is wat meer dan normaal... want we hebben meer mensen in de onderstand, meer ziekmeldingen... 2 regelingen hebben uitgevoerd die heel belangrijk zijn... voor Bonaire, Saba en Sint-Eustatius. Dat is er allemaal bijgekomen. Ook wij hadden last van scholen die dicht waren. En geen extra personeel. Wel een beetje, maar... Tijdelijk, ja. Mensen hebben echt enorm hard gewerkt. Okay. En ik vind ook dat we voor het eerst misschien overdreven... maar dat we wel hebben gezien dat Caribisch Nederland volledig is meegenomen... in hoe het voor Nederland is geregeld. Okay. We hebben een regeling gemaakt voor Caribisch Nederland. We hebben niet iets uit Nederland gekopieerd... wat dan vervolgens hier niet werkt of wat niet past. We hebben een aparte regeling voor Caribisch Nederland gehad. Vanaf het begin af aan is er ook in politiek Nederland het besef geweest... van Caribisch Nederland hoort erbij. Daar gaan we ook wat voor regelen. Nooit enige discussie over geweest... Dus dat zijn op zich wel dingen waarvan ik denk... nou, daar kunnen we ook wel bij stilstaan in de zin van... nou, ik denk dat je als werknemer of ondernemer... op Caribisch Nederland nu een stuk beter af bent... dan je collega op Curaçao, Sint Maarten. Aruba. Ja. We hebben inmiddels ruim 4000 mensen in de SZW-regeling zitten. Dus dat betekent dat wij voor 4000 mensen... een belangrijk deel van hun inkomen betalen. Dat geeft ook aan hoe groot de problematiek is. Yes. Als ik even naar Bonaire kijk. Er zijn 12.000 mensen die de beroepsbevolking vormen. Dus dan zie je hoe groot de impact is van deze crisis. En dat is natuurlijk nu ook een discussie op het eiland... ja, hoe afhankelijk die economie is van het toerisme... en wat het betekent als dat wegvalt. Meer dan 4000 mensen in die regeling... Wat je zei, ja, dan gaan er altijd een aantal dingen goed... maar ook wat dingen niet goed, dus daar straks zo wel naar kijken. En ik ben ook heel benieuwd naar ervaringen van luisteraars... die dat terug willen geven.
Want ik vind het belangrijk dat wij als dienst ook luisteren naar wat er speelt, wat er gebeurt. In de praktijk, op het veld, ja. Ja, wij hebben ook heel erg geprobeerd. Ik hoop ook dat mensen dat ervaren hebben. Dat als dingen niet goed gaan of als er dingen onduidelijk zijn, dat wij dan opbellen. Ja. Dus wij gaan niet afwijzen, dan zien we het wel. Of allerlei papieren rondschuiven. We pakken de telefoon. We zeggen van, goh, u heeft een aanvraag ingediend. Ik zie dit en dit. Wilt u dat eens uitleggen? Of hoe werkt, hoe zit dat volgens u? Dus zo min mogelijk bureaucratie. Alles is erop gericht geweest om mensen van wie het inkomen wegviel, of ondernemers die in één keer geen omzet meer hadden, om die te helpen. Ja. En wat ik daarvan terugkrijg is dat over het overgrote deel best goed gelukt. Ja. Ook die benadering van het contact opnemen, even iets uitleggen hoe het zit, maar soms ook dat iemand ons iets uitlegt over zijn situatie waar we rekening mee kunnen houden. Okay. Dat heeft wel goed gewerkt. Okay. Mag ik dat even doorgeven aan de mensen? Ja. Oké. Eerst de bisa de bom nós também para trás é período que passa, pero naturalmente nós também concentrar e costan que vai menos bom. Natural não lo há atenção também e lo apreciar que aqui com bostan caibo de regra que a experiência tanto o serviço que bostan e outra que bostan tem problema com essa tua a atender. No primeiro lugar é que expressar gratitude e estou orgulhoso de seu staff. O banda die dan trabalho regular, we zeggen assim, executar dos arreglos, que são de pérdida de salário, de entrada, salário, pero também são de atender com o empresário, com a de problema com pandêmico, e ela mostra também que malestar que ela mostra quão sério é o problema que está, que quizás tem na opinião e não está realizar, com seriedade e com dependente no estado de turismo, com a hora que caia for, que está assim. Nós atender, segundo essa 4.000 gente a que atender, riba é problemático aqui, custa bastantes, e pouco é que se nós, população de labor, nosso mercado laboral da boneira, custa 2.000 gente, 4.000, pois, também também responsa, reaciona que ela ganha. Tem momento aqui de tanto empresário como ele, com tanta de generalidade, tanta hope contente e satisfeito com a maneira que atender que o arreglo aqui e nós precisamos realizar e aceitar que o arreglo aqui sem nenhuma discussão ela vai tomar over for de Holanda, não tem discussão política que sim, que não, maneira nossa experiência na Corsol, Rubens e Martin e o resultado está que nós precisamos admitir que o arreglo aqui a combinar of la imponencia aqui, nos tradonan e nos empresas que dan a salir muito mais beneficioso com een collega na Corsol, Aruba e Sint Maarten. Dat was het. Dus, dat was dus dat stukje van als inleiding dat je dus meegaf. Ja. Die mensen bij jou op het werk hebben ze overwerk moeten doen om dit allemaal. Ook zaterdag en zondag moeten werken. Dat is even een beetje overdreven. Nee, dat is niet overdreven. Dat is letterlijk gebeurd. Ook met feestdagen zijn wij open geweest. Om zeker in het begin, toen al die mensen opgevoerd moesten worden in ons systeem. Okay. Kijk, die loonheffing, dat is een computersysteem dat we hiervoor gebruiken. Toen we begonnen, toen hebben we gekeken niet van wat willen we nou per se, want we kunnen iets heel moois verzinnen, maar als wij dat niet kunnen uitvoeren, dan heeft niemand het gedaan. Dus wij hebben gekeken, nou, waar kunnen we nou bij, wat hebben we al waar we bij kunnen aansluiten? En toen hebben we gezegd, nou, dat is de ziekmelding. Dat systeem, dat is waardeloos, maar dit is een heel erg verouderd computersysteem. Dat zijn we nu ook aan het vervangen. Maar ja, we moeten het daarmee doen. Dat betekent per geval dat wij opvoeren, dat duurt tussen de 15 en 20 minuten. Okay. Nou ja, als je er 4000 in moet stoppen, dan snap je hoeveel minuten dat het zijn. Ja. En mensen zaten natuurlijk heel erg te wachten op dat geld. Dus een situatie waarin wij 2 of 3 maanden de tijd nemen om dat te doen, die was er niet. Nee, precies. Dus we hebben, jullie hebben voor jezelf 2 weken gegeven, hè? Dat is een maximum om dus de respons te geven aan de opverzoeken. Jullie hebben het vroeger gedaan. Het was 5 weken, maar wij hebben echt, omdat we begrepen waar de nood zat. Waar de noodzaak zat, hebben mensen ook in de weekenden overgewerkt.
We zijn ook gewoon targets gaan stellen. Want in het begin gingen we tellen. We zagen hoeveel er per dag ingingen. Ja, je ziet wat er binnenkomt. Dus dan kun je gaan rekenen. En dan zie je van, nou, als we in dit tempo doorgaan, dan wordt het hem niet. Okay. Dus zijn we toen wel maatregelen opgenomen. Okay. Dus dat ging best vlug. Maar de medewerkers hebben enorm goed meegeholpen. Wat ook in de afgelopen periode goed geholpen heeft. Nou, jij bent zelf ook lid van. Is het feit dat we Centraal Dialoog hebben op Bonaire. Dus dat werkgevers, UCIBO, de Kamer van Koophandel, het bestuurscollege ook met elkaar zitten om in het belang van het eiland dingen af te stemmen. En het levert ook een heel goed netwerk op, waarin we elkaar heel snel kunnen opzoeken als er zo'n crisis als deze speelt. Ik merk dat de lijnen kort zijn. Vakbonden, werkgevers, Kamer van Koophandel, iedereen denkt mee. En we proberen samen het belang van de inwoners van de eilanden voorop te stellen. Klopt, dus dat werkt positief. Een belletje, het hoeft niet bureaucratisch te gebeuren. Toen wij dachten aan het gebruiken van die loondeffing, toen hebben we de werkgevers gebeld, want die moeten dat opvoeren. Precies. En toen hebben we daar met een aantal van hun vertegenwoordigers, het was bij Buddy Die volgens mij, onder de tent een avond gezeten. Van joh, helemaal in het begin van stel dat we deze oplossing kiezen, gaat dat werken voor jullie? Wat heb je dan nodig? En op het moment dat je dat doet, dan weet je dan dat de werkgevers iets hebben, we kunnen er wel mee uit de voeten. Ja? En je hebt ook draagvlak later. Ja. Op het moment dat je zelf een oplossing verzint, dan heb je toch altijd het risico dat een ander denkt, nou, dat zou ik niet gedaan hebben. Nee, en dat merk je ook met die Centraal Dialoog. Doordat we dat afstemmen met elkaar, dan wil je er ook samen achter staan. Okay. En burgers of bedrijven op Bonaire hebben niets aan instanties, overheden, clubjes die elkaar hier de tent uitvechten. Met als resultaat dat er niks van terecht komt. Okay. Ja. Maar bij de eerste invoering, je zegt natuurlijk het was best veel wat jullie moesten doen. Maar het verliep vlot vanuit dus het aanbod, vraagkant, laat ik het zo stellen. Ja. Dat verliep vlot. Mensen waren gauw, dus die werkgevers waren gauw gewend geraakt met de formules die ze moesten invullen. Ja, het voordeel was natuurlijk dat we een systeem gebruiken dat iedereen kent. Okay. Namelijk de loondeffing en ziekmelden. Dus als mensen vroegen wat moet ik doen, dan zeiden we wat je normaal doet als je iemand ziek meldt. Okay. Dus de gele kaart en de witte kaart, dat hoeft in dit geval niet. Die gebruikten we niet, want mensen waren natuurlijk niet ziek. Maar de rest van de procedure was precies hetzelfde als normaal. Dus dat was wel een groot voordeel hiervan. Want voor iedereen was wel duidelijk wat hij moest doen. Oké. Hadden jullie ook individuele gevallen die zich kwamen aanmelden of via de online? Dan heb ik het over de werknemer zelf. Ja. Die zei van ik kan me aangeven omdat mijn werkgever het niet gedaan heeft. Ja, je hebt alle varianten die je kan verzinnen. Mensen die bij ons kwamen, maar die nog gewoon in dienst waren, waarvan we zeiden, jouw werkgever moet jou aanmelden. Er waren ook mensen die hadden bijvoorbeeld een 0-uren contract of een tijdelijk contract dat afgelopen was. Die zijn wel onder de regeling gebracht. Want we hebben gezegd, zeker omdat mensen niet kunnen reizen, ze kunnen niet weg. Als je buiten je schuld om hier in één keer zonder inkomen komt te zitten en je bent er korter dan 5 jaar, dan heb je ook nergens officieel recht op. Precies. Als we die mensen niet zouden helpen, dan gaan er grote problemen komen. Klopt, ja. Dus we hebben meegenomen. Zijn ook meegenomen. Maar je wil niet weten hoeveel vragen wij krijgen en hoe uiteenlopend die zijn. Ik kan me voorstellen. Maar wij hebben liever dat mensen bellen en het vragen dan dat het misgaat. Oké. Op een gegeven ogenblik heb je het geval, de mensen die gingen naar huis, omdat ze omwille van de coronavirus naar huis moesten gaan, kreeg je dus ook op de werkvloer sommige afdelingen, met name bij hotels, die zeggen waarom zij naar huis en wij moeten blijven werken. Maar daarna is er een heel andere, naar mijn smaak, een mooie wending gekomen. De werkgever hebben bij jullie aangeklapt van luister, ik heb mensen toch nodig. Om dus mijn hotel voor te bereiden voor mocht die op een gegeven moment open moeten gaan. En dat lag namelijk bij de maintenance en housekeeping. Hoe is dat proces gegaan? Nou, die noodregeling die hebben wij natuurlijk in heel korte tijd moeten bedenken. En dan weet je van tevoren dat je nooit aan alles gedacht hebt. Ja. Dus dat los je dan op in een regeling. En dat is een beetje een wetstechnisch verhaal. Maar dan zet je daar een bevoegdheid in voor afwijkende gevallen. In dit geval hoofd SZW die dan mag afwijken. Op een gegeven moment kwamen de werkgevers die zeiden
pak het voorbeeld van het hotel. Het hotel is dicht, er zijn geen gasten. Als je dan 3 maanden lang het zwembad niet schoonmaakt, de tuin niet onderhoudt, de kamers niet schoonmaakt en je mag wel open, ja, dan heb je geen hotel meer, want daar wil niemand verblijven. Dus werkgevers zeggen, ja, ik heb een aantal taken, die moet ik gewoon blijven doen. Ook al heb ik 0 omzet, ben ik dicht. En toen zeiden we, ja, dat vinden we wel redelijk, dat je die mensen, alhoewel ze door ons betaald worden, aan het werk. En veiligheid, hè? Ja, dat is ook beveiliging ook. Security, ja. Dus we hebben gezegd, dien dan een verzoek in bij ons en dan beoordelen we dat. En ik heb er volgens mij nog niet 1 afgewezen in al die tijd. Omdat we ook zien dat er redelijke verzoeken worden ingediend. Okay. Een autoverhuurbedrijf bijvoorbeeld. Ja, als jij je auto's nooit schoonmaakt of niet even 1 keer in de maand een keer start en een stukje rijdt, ja, dan heb je straks een autopark dat vervallen is met alleen maar lege accu's. Ja. Dus dat soort dingen staan we toe. Oké, dus in zijn algemeenheid, als die werkgever in redelijkheid kan aantonen dat hij mensen nodig had, of een groep van die mensen nodig had, en dan zou dus de regeling toch door blijven gelden voor hun, die 80% regeling. Ja. Dat is de hoofdzaak. Oké, dan ga ik het even vertellen. El reglo bisera guardo in emergencia. Eric te explica, y naturalmente vos adelanta como un poco cubrir turburaco. Pero así de tal forma que den arreglo aduna como jefe e autoridad que puede desviar voor die arreglo in etapa, so si no, bota pega. Todo de quadro aí, había desarrollo novo durante tempo, corda, que o arreglo estava tata, que si, por motivo que tem coronavírus, bo não potraha, hotel será, etc., bo negócio será, bota by cas, e tá pagado 80% via bo dono de trabalho, donava 80% de bo salário. Hotel não começa a abrir assim, tá bom, pero mi ti cierto departamento que mi no potene será 3 lunas, anto que después 3 lunas mi ti abri, entre otros mi swimming pool, mi cambernan, mi jardín, mi seguridad noche, ta funcionan como mi mestre toch assim uso de nostra dona para me preparar para o momento que o hotel me se abre. Trouxe, então mi camera anda em esperar, tuin está llena com hierba, tapa tu lugar. Swimming pool está sushi, etc. Seguridad a noche, si no tiene, en una pobula, quebra de mi lugar. Dan outro exemplo também de auto, companhia que tem auto, e parque de auto, porque da 3 lunas será, a bateria também era baixa, etc, etc, mas se start auto, etc. Se é do trabalho, por bem com motivação razonável, não lo a dona e donador de trabalho permite, per manda chama e tradona que me stay back, ando toch lui che recebi 80% di salario. Mi che enfatizar que dan que hopi biamo non stava teletradota Arábia. Corda queda corda. Ora que hotel não vende mais, não tem entrada mais, tem qualquer situação com vírus ou não, e que resultado hopi biamo da pedir para retirar o trabalho. De caso que nós antecipar, governo antecipar, bisogna tende não tem falta que o vírus que dá nós. Pois nós não podemos permitir para um ente que está temporal, um ente que está aqui não comece a já fome, porque ele cumpre com seus 5 anos de contrato, tradona que tem 0 uur de contrato, para worden mandar casa sem entrada. Então a regra que também se atende, não está retirar no ente durante o tempo aqui, e o governo está pagando do trabalho 80% de salário contigo vai petrado. Pois essa é a essência de arreglo que toma lugar aqui. Que bem, que de acordo sempre com manda mandar o cas para visita por nada, tá mandar o cas para sobra o hotel ou a companhia não tem entrada, pero se o trabalho pode demonstrar de uma maneira razonável que tem stay boa, ou parte de você como trador, e por mandar a você e o governo na seu turno a queda flexível e a donar toch para esse 80% de perda de salário de trabalho. Esse é o regel básico. Sommige hotels hebben ook een ander systeem gebruikt. Ze hebben dus dan toegezegd, nou, ik mag die mensen laten komen werken, maar ik geef terug dat ze 1 dag minder werken. Dus 8 uur minder. In plaats van 40 uur werkweek wordt er dan 32 uur gewerkt. Dat is ook toegestaan.
Ja, maar dan ga je niet voor 100% in de regeling, maar voor een deel daarvan. 80%, ja, dat blijft 80%, ja. Okay. Dus zijn er mensen die die scenario hebben gebruikt van bijvoorbeeld... om die mensen niet helemaal thuis te laten zitten voor lange tijd... in ploegen verdelen bijvoorbeeld... en dan zeggen we, nou, ploeg 1, die komt eerst week A... komt hij 4 uur werken en 4 uur thuis... en die andere... Is daar ook gebruik van gemaakt? Daar heb ik niet zo heel veel zicht op. Omdat in principe het aan de werkgever zelf is om daar afspraken over te maken. Het allerbelangrijkste is wel vanuit ons perspectief... dat werkgevers en werknemers goed praten met elkaar. Met elkaar, ja. We horen ook wel voorbeelden dat bijvoorbeeld ook als het gaat om het doorbetalen van 100% of 80%... Ja. Dat daar vragen over bij ons komen... en dat we dan merken dat daar niet het gesprek over is gevoerd. Ook dingen als, de een moet wel werken en de ander niet. Ja. Dus wij hebben ook steeds gezegd, ook tegen werkgevers... praat nou met je medewerkers, leg uit waarom je dingen doet. Want jullie hebben onderling een overeenkomst gesloten... Die geldt gewoon. Precies. Wij hebben een regeling, die staat daarnaast. Ja. Als je wil afwijken van die afspraken die je hebt moet je gemaakt, overleggen. Dat kan. Ja. Ik bedoel, ik kan me best voorstellen... als ik met jou wat afspreek, maar de hele wereld verandert... dat ik ga praten van, joh, zullen we dat op een andere manier doen? Ja. Maar dat moet je wel bespreken. Moet je goed overleg doen. Nee, de werkgever heeft gewoon een verplichting. En het is wel heel fatsoenlijk... op het moment dat je denkt, nou, ik wil dat toch anders doen... dat je daar dan overleg pleegt met je werkgever. Ja. En als er een vakbond is, dan met de vakbond natuurlijk. Ja, allebei desnoods. Maar waarom heb ik die vraag gesteld van 4 uren? Omdat die moet hij dan toch aangeven bij jullie. Dat zo'n werknemer dan bijvoorbeeld niet voor 40 uur werkt, maar voor 20. Ja, dat kan. En dan 20 krijgt hij 100% betaald en 20 krijgt hij 80% betaald. Ja, tegelijkertijd, kijk, wat wij willen voorkomen is dat we in een situatie komen met 4000 mensen in die regeling. Dat op het moment dat je 1 minuut afwijkt, dat je dat moet gaan melden. Dus we hebben ook grotere werkgevers waarvan we hebben gezegd, joh, pak gewoon een gemiddelde. Ik zal dus de organisatie niet noemen, maar er is 1 organisatie die heeft ongeveer een kwart minder werk. We hebben gezegd, dat kun je op individueel medewerkersniveau gaan zeggen... die zoveel, het helemaal gaan zitten bijhouden. Nee, we hebben gezegd, joh, breng nou je hele personeelsbestand... voor 25% onder die regeling. Okay. En als je dan de ene dag wat meer inzet... en de andere dag, omdat dat jou goed uitkomt... maakt ons niet uit. Nee. Maak gewoon een inschatting. Doe dat over je hele personeelsbestand. Iedereen voor 25% erin en regel het. Okay. Wij hebben nog de capaciteit... maar ook helemaal niet de bedoeling... om met een stopwatch ernaast te gaan staan. Wat we niet willen is dat de bedrijven zijn... die iedereen voor 100% in de regeling brengen... en open zijn. We komen zo wel op dat dat op dit moment heel even is toegestaan... en waarom. Okay, en hoe we dan naar die nieuwe regeling gaan. Okay. Maar kijk, jij zei net van... in het begin is alles opgevoerd. Nou, daar hebben we heel veel effort op gezet. En we waren net redelijk klaar daarmee. Er komen overigens nog steeds wel aanvragen binnen... maar toen hadden we het overgrote deel verwerkt. Toen kwam Economische Zaken bij mij op de telefoon. Ja, want die hadden ook een regeling in Nederland. Alleen Economische Zaken heeft hier geen uitvoering. Okay. En toen hadden ze bedacht van... laten we de Rijksdienst voor Ondernemend Nederland dat doen. Die hebben een portaal voor ondernemers in Nederland... En dan vroegen ze ons, willen jullie dan de uitbetaling doen? Want vanuit Nederlandse rekeningen hier naar rekening betalen was een probleem. Dus ik vroeg, hoe hebben jullie dat dan geregeld? En dan moesten ondernemers hier gaan inloggen op het portaal van de Rijksdienst voor Ondernemend Nederland. Dus Gerard Meijer, mijn plaatsvanger, en ik dachten, laten we voor de gein eens proberen om in te loggen op die site. Nou, dan kom je er gelijk achter dat alleen maar kan met e-herkenning of een DigiD. Oh. Ja, die hebben we niet. Dus dan heb je al probleem 1. Volgens konden we met het trucje er wel in komen. Maar dan zei je hebt bedrijfscodes nodig. Ja, daar werken wij... Ze zijn er wel, maar de manier waarop daar in Nederland mee gewerkt wordt... is heel anders. Ja. Dus dat is moeilijk. Dus wij zeiden tegen EZK... die uitbetalingen, daar hebben wij onze aarzeling bij. Want hoe jullie dit geregeld hebben... dat wordt volgens ons een groot probleem. En als wij die betalingen doen... dan krijgen wij hier dadelijk lokaal iedereen over ons heen. Want je kan niet in het portaal komen. DigiD kun je niet aanvragen als je geen burgerservice nummer hebt. Precies. En dat hebben we niet.
Ja, ik heb er één. Ik Maar kan wel niet een een ding, DigiD aanvragen. Maar ik weet niet of jij burgerservice nummer hebt. Nee, dus geen DigiD. E-herkenning heb je ook Nog niet. niet. Dus je komt de website niet eens op. Moet je gaan bellen. Nou, tegen $2 per minuut kun je dan een nummer gaan bellen... waar je een kwartier in de wachtrij staat. Ja, Mensen spreken alleen maar Nederlands... en er is 6 uur tijdsverschil. precies. Dus wij zeiden... Onuitvoerbaar. Niet doen. Maar ja, dan, op het moment dat je dat roept... dan weet je de volgende vraag natuurlijk Doet u al. dat voor mij? Willen jullie het doen? En toen zeiden we, ja... we hebben net een enorme regeling van onszelf... maar we willen het doen omdat het belangrijk is voor de ondernemers. Precies, ja. Het is voor heel veel kleine ondernemers... het verschil tussen omvallen of Doorgaan. door kunnen. Dus we zeiden, als de regeling simpel is... kunnen we het doen... Dus toen hebben we gezegd, nou, al die ingewikkelde codes, dat doen we allemaal niet aan. De eilanden, die steunen zo op het toerisme... dat je er echt vanuit mag gaan dat iedereen geraakt wordt. Dus die codes en sectoren, dat doen we niet aan. En de regeling moet makkelijk zijn. Nou, die hebben we samen met de ECK vervolgens gemaakt. Mhm. En inmiddels hebben we dus ook 800 ondernemingen ook uit kunnen betalen daarvoor. En dat is de regeling van die 4400? Ja, en later En kwam... daarna de 2200? Ja, die 4400, dat was gewoon het Nederlandse bedrag. €4.000 is $4.400. En we hadden al met de Kamer van Koophandel helpt ons hierbij... over een hele fijne partner hierbij. Ja. En die zeiden al, ja, heel veel ondernemingen gaan daar niet aankomen... want dan moet je $4.400 omzetverlies hebben en ook kosten. Dus hele kleine ondernemingen. En die hebben gewoon heel veel. Ja. En zeker op Saba Station, maar ook hier... ja, die komen daar niet voor een aanmerking. Wij hebben toen van het SZW, was ik ook wel van die school gezegd... ja, laten we nou toch die €4.000 pakken als we één bedrag hebben. Want anders krijgen we direct het verhaal van... ja, in Nederland is het €4.000 en hier is het een lager bedrag. Ja, die discussies ken je ook, die je dan krijgt. Dus dan heb je meteen een heel negatieve start. Ja. En dan is het weer van, nou, het is een tweederangsregeling. Precies, Dus nou, doe het nou op die manier en dan kijken we dan wel of waar we uitkomen. Ja. De Kamers van Koophandel zeiden toen... we willen op een gegeven moment toch een halve variant. Ja. Dus die is er ook gekomen. Ja. Overigens in de praktijk zien we nu dat 90% toch in die 4400 categorie zit. En relatief weinig in die 2200. Okay. Hoor. Dus het beeld was op een gegeven moment... Precies, er zijn heel veel van die hele kleine... Maar dat zien wij niet terug in de aanvraag. Okay. Dus de meeste zitten toch in die hogere categorie. Even terug naar die loonregeling. Dan maken we dat eerste fase af. Ja. In die loonregeling, wat zijn de probleempjes die tegengekomen zijn? Heb je bijvoorbeeld... Gisteren belde iemand me om. Zijn zoon, die liep stage. Stage afgelopen. Van de school. De werkgever waarbij hij stage liep... die vraagde hem om nog een maand te blijven. Omdat hij goed werk deed als stageloper. Blijft een maand. Gaat geld vragen aan het einde. Zegt hij, ik dacht dat je nog stage aan het doorlopen was... dus ik betaal niet. Ze waren met een tweetje. Eentje is wel aangevraagd, die andere niet. Vraag. Kan zo'n iemand alsnog bij jullie aanklappen? Want die werkgever heeft die jongen laten werken. Maar aan het eind zegt hij nu na die tweede maand... van ja, ik kan je niet betalen. Dit is wel een geval waar ik moeilijkheden denk ik zie. Hoor. Want we kijken heel erg naar wat was de situatie op 13 maart. Wat was je inkomen Het is maart. Kijk, want heeft april stage gelopen en mei hebben ze gevraagd om door te werken. Niet als stagiaire, maar gewoon als... maar dat kan niet onder de regeling. Want dan werkte je nog niet op het moment dat de coronacrisis begon. Dus dan is je inkomensverlies heeft ook niets te maken met... dus mensen... wij kijken naar de situatie. Hoe was de situatie op 13 maart? Wat was dan je inkomen? En wij berekenen dan een dagloon. Want we krijgen ook als vraag van werkgevers die zeggen... ja, maar maandloon wijkt af van wat jullie betalen. Ja, dat klopt, want wij betalen dagloon uit. Ja, precies. En het aantal dagen in de maand wisselt. Maar een eis van de regeling is... het werk moet zijn verdwenen vanwege corona. Dus wij koppelen dat aan de sluiting van het luchtruim. Ja. Kijk, als een ondernemer later alsnog dicht gaat bijvoorbeeld... dan mag je wel onder de regeling. Okay. Maar op het moment dat jij een baan hebt aangenomen na 13 maart...
en er ontstaan issues mee, ja, dan zeggen we, als ik het zo hoor, is dat in beginsel niet corona gerelateerd. Oké. Dus, oké. En dat moet wel. Dat is heel belangrijk. Want er zijn ook mensen die worden bijvoorbeeld ontslagen om hele andere redenen dan het coronavirus. Bijvoorbeeld omdat ze niet goed functioneren. Als dat de reden is dat jij je baan verliest, dan krijg je geen inkomensaanvulling vanuit deze regeling. Omdat het niets te maken met de corona. Nee, het heeft niks met corona te maken. Ja. Dus jullie behandelen wel ontslagaanvragen die buiten de coronagevallen valt? Nee, dat bedoel ik. Een niet functionerend iemand. Die dus dan... Ja, inderdaad. In principe loopt dat meestal... Ja, als het betwist wordt, zou het via de ontslagcommissie kunnen. Ik heb ze nog niet gezien trouwens, hoor. Ja. Maar dat zou kunnen. Maar we zien wel mensen die naar ons toe komen... die zeggen, ja, ik heb geen werk meer. En dan zeggen we, ja, waarom heeft u uw baan verloren? Ja, dan komt er iets wat niets met corona te maken heeft. We merken het ook met die EZK-regeling. Ondernemers die zeggen, ja, ik heb inkomensverlies. En dan gaan we kijken, ja, maar dat hadden ze in november vorig jaar ook al. Ja. Dus dan zeggen we, ja, maar dat heeft dus niets met deze crisis te maken. Jij hebt gewoon een onderneming die heel slecht loopt. Oké. Maar, ja. Het is niet gerelateerd aan de corona. Nee. Ja, oké. Dan wil ik dat eerste stukje afsluiten met mijn groep bezorgde mensen zijn de taxi met chauffeurs. Die zijn na een protestactie hebben ze een motie aangenomen in de Eilandstraat. Ze zouden $4.000 krijgen. Toen zijn ze naar jullie gestuurd. Dat wordt afgehandeld door RZW. En toen heeft de overheid hun een accountantsbureau gegeven of toegezegd om te laten zien, om hen bij te staan. Kortom, ze schreeuwen moord en brand als ze op de radio. Van vandaag tot vandaag hebben ze niets gehad. Vraag aan jou. Kun je dat rustig... Dan ga ik dus ook stap voor stap uitleggen wat die regeling inhield voor hun. Want kennelijk zijn er heel grote misverstanden over. Ja, althans niet bij jou en mij, maar bij hun. Nee, bij mij geen enkele. Overigens, ja, het verbaast me ook wel een beetje als dan een motie in de eilandraad wordt aangenomen over een regeling die daar niet vandaan komt. Precies, maar het is wel gedaan. Ja, dat weet ik. Maar... Volgend jaar is verkiezingen. Ja, nee, maar het is ook niet erg. Nee, het is niet uitvoerbaar. Het probleem is dat je mensen misschien verwachtingen geeft die wij niet kunnen waarmaken, omdat wij ons gewoon aan de voorwaarden van de regeling houden. Ja. Nou, er zijn wat kleinere voorwaarden, maar de belangrijkste voorwaarden zijn: je moet $4.400 omzetverlies hebben en je moet $4.400 kosten hebben. Dat is die 4400 regeling. Ja, en je had ook die andere regeling van inkomensverlies. Dat is iets heel anders. Daar geldt dat... Wat gaan we dus eerst behandelen? Ja. Die 80%, die eenmanszaak, ZZP. Ja, jij begon voor die $4.400, dus die pakte ik. Pak je dat eerst? Nou, stap 1 is ben je ondernemer. Oké. Nou, we hebben een handelsregisterwet hier. En daar staat in dat als je ondernemer bent, dat je verplicht bent in te schrijven bij de Kamer van Koophandel. Oké, nou is het bij passen ook in processo. Com bopoiega como chauffeur de taxi na remarque para arreglo de 80% de minimumloon e outro banda quizás e parte de $4.400 para 3 luna of $2.200 para 3 luna. We pakken eerst die loonderving, die 80% inkomensverlies. Nou, ik was nu met die $4.400. Oké, dan stikken we die mee. Oké. E promet requisito tá como mester, como se botou um negócio, como mester te inscrever in Kamer de Koophandel. Zeg dan. Terecht zeg je dat zijn twee verschillende dingen. Je moet even los van elkaar behandelen. Voor beide geldt overigens, de eerste vraag is: ben je ondernemer in de zin van de wet? Nou, ik zei net, er is een wet hier, daar staat in dat je in moet schrijven bij de Kamer van Koophandel. Nou weten we allemaal dat dat lang niet altijd gebeurt. Dat mensen ook een vergunning hebben, een taxivergunning, een fanvergunning, zonder dat ze zijn ingeschreven. Dus toen die eisen werden opgelegd, toen hebben we gezegd, nou, we willen wel een uitzondering kunnen maken, omdat we weten dat het lang niet altijd gebeurt, maar daar ook niet op gehandhaafd wordt. Nee. Dus ondernemers die altijd ondernomen hebben, waarom zou je die nu hierop gaan pakken? Ja, precies. Maar dan wil je wel iets hebben. Want ja, iedereen kan zich wel ondernemer noemen als je $4.400 krijgt. Maar dat is weer iets te makkelijk. Ja.
Dus toen hebben we gezegd, nou, dan moet je in ieder geval bij de Belastingdienst bekend zijn als ondernemer. Oké, e die dois tá, se bo nota distribuída em Câmara de Comércio, como nota bota costume de nós aqui na Bonaire, e tampouco anche leita bota prescrever. E nota bota worden mantenendo, en tá corre botra se bota een ventvergunning of een taxivergunning, para um trabalho bota inscrever, abise ori na nós no vai castigar, pero nós meste algo se não torrente bem pedi 44 $100. Dus er is outra exigência da bom se tá conhecer na serviço de belasting. Ja. Dan moet je, en dan, dat is wel goed om te zeggen, over een periode van 3 maanden in totaal die $4400 kosten. Oké, teoria bom se por prueba, durante 3 lunas botin gasto de $4.400, dat ongeveer is ongeveer $1.500 per maand. Ja. Of de nieuwe regeling begint voor 22 horas mitar. Dus er is $800 per luna die gasto. Ja. En dus bij de kan. Ja. Voor andere ondernemers geldt ook nog, weet je, dat als je geen ondernemerspand hebt en je doet vanuit huis. Maar dit zien wij als taxis zien we als ambulante ondernemers. Oké, geen de bom op taxi. Maar ook een taxi, toen je dat comprodeert, gewoon in kantoor. Pas lo que vos tempo bedrijf dat auto e telefoon. Nou, respondente que bruto, para chamar. Pero tá consciente se que in gasto. Je hebt wel kosten. Dus aflossing van de auto, dat is een kost. Ja, gasto fijo. Fijo, zie, vaste kosten. Vaste kosten. Oké, dus aflossing van je lening zal vaste kosten zijn. Als je benzine. Heb je meer kosten. Oké. Autoservice. Je bent in gasto, portanto considerado como negócio ambulante, negócio que está movido. Dus não tem lugar fijo para esse negócio, da boa auto, bo telefone para esse negócio. Oké. Dus se você prova que você tem of $800 de gasto para luna, of $1.500 per luna, moet je onder 2 regelen. Se het is onder $4.400 of is onder $2.200. Ja, ik denk trouwens, als je een bedrijf hebt met meerdere auto's, dat je die $4.400 wel kan halen. Met 1 wordt het lastig. Ja, maar goed, dan heb je die $2.200 regeling nog. Dan gaat het om kleinere bedragen. En dan kun je een aanvraag... Dan heb je een modaliteit. Je bent niet bij de Kamer, maar je staat ook niet bekend bij de belasting. Wat gebeurt er dan? Dan word je afgewezen. Dus hoeveel bewijzen je ook brengt? Ja, want de reden daarachter is dat je niet alleen dus geen ondernemer bent in de zin van de wet, niet ingeschreven met het handelsregister, maar je draagt ook geen belasting bij. En kijk, dit wordt natuurlijk gefinancierd vanuit belastinggeld. En het is niet uit te leggen aan mensen die belasting afdragen, dat we zeggen, ja, als het misgaat, dan maakt het eigenlijk helemaal niet uit of je nou belasting betaalt of niet. We helpen je toch wel. Dus daar hebben we wel echt een streep getrokken. Okay. Ja, en dat is misschien heel goed. Hollands, maar dat is... Maar het is goed duidelijk dat ze weten waarom. Ja. Anders snappen ze niet waarom ze afgewezen worden. Dus de regel was, Kamer van Koophandel, ben je niet in de Kamer, moet je bekend zijn met de belasting. Als je niet bekend bent bij beide, wordt afgewezen. Ja, klopt. Sí, a regra também é o seguinte: se você inscrever na Câmara ou você conhecer no serviço de belasting. Se você não tem dois, simples, você não também remarca para a regra. Então, o motivo que traz está, você não pode explicar um ende que você paga belasting, de como que se você paga ou não paga, você vai ajudar toch. Dus het laat een sentimento, você também se cumpre com o direito de versifico de pagar belasting, então você também chega na remarca para. Okay, dat is dus die EZK-regeling voor de kleine ondernemers. Had je een vraag? Sí. Die best aquí mensen. Sí. Hoe moet je bewijzen dat je bekend bent met de belasting? Hoeft niet. Wij kijken. Ah, jullie kijken? Ja. Je hoeft alleen maar je naam te geven. Ja, de naam van de onderneming en het CRIP-nummer. En dan kunnen wij... CRIP-nummer heb je wel, hè? Ja, dan moeten mensen op het aanvraagformulier invullen. Okay. En dan kunnen wij kijken bij de Belastingdienst. Wij kijken overigens niet of mensen belasting betalen. Nee, want daar gaat de Belastingdienst over. Maar wij kijken, ben je bekend bij de Belastingdienst? Dus wij kijken, doe je aangifte bij de Belastingdienst? Ik denk bij kleine ondernemingen dat die onder de belastingvrije som zitten. Dus het gaat ons helemaal niet om of je betaalt. Nee. ABB zijn ook heel veel ondernemingen van uitgesloten. Ja. Dus, maar het gaat er gewoon om...
ben je bekend. En handhaving op de belastingwetten, dat moet de Belastingdienst doen. Daar zijn wij niet van. Maar op het moment dat ze zeggen, ja, wij kennen jou niet als ondernemer, of jij doet geen aangifte, dus jouw omzet is 0 bij de Belastingdienst, ja, dan ben je... Dan ben je dus... dus in principe zou een zwart geldverdiener nooit in aanmerking kunnen komen? Nee. Oké. Dat is heel duidelijk. Wat wil je erbij doen? Heeft iedereen een cryptonummer weer op het eiland? Degene die bij de Belastingdienst bekend zijn wel, want dan heb je een cryptnummer. Als je geen cryptnummer hebt maar je kan ook bijvoorbeeld geen kenteken op jouw naam zetten. Als je geen cryptnummer hebt, dan moet je naar het OLB en dan vraag je een cryptnummer. Dus in principe heeft iedereen een cryptnummer, maar ook ondernemingen hebben een cryptnummer. Dus een van de lessen die we hieruit leren is iedereen een cryptnummer geven. Ja, maar volgens mij heeft bijna iedereen dat, hoor. Iedereen die een vergunning heeft, moet een cryptnummer hebben. Ja, vergunning, maar een visser bijvoorbeeld niet. Oh nee, maar de mensen van de taxi. Nee, voor een taxivergunning, dat klopt, heb je geen cryptnummer nodig. Maar op het moment dat je eenmaal een taxibedrijf hebt, dan moet je, dat is gewoon wettelijke verplichting, bij de Belastingdienst aangifte doen of je belasting moet betalen. En op het moment dat jij je meldt bij de Belastingdienst, krijg je een cryptnummer. Dat kan niet anders, want daarmee herkent de Belastingdienst jou. Ja. De Belastingdienst gaat niet kijken, Norwin Willem staat in het systeem. Nee, jij hebt een nummer, dus ze zoeken altijd op dat nummer. Dus elke onderneming, elke natuurlijke persoon bij de Belastingdienst heeft een cryptnummer. Oké. En dan heb je die groep genoemd, de vissers. Ja. Die hebben nooit zich aangegeven. Nee. Dus die komen niet in aanmerking. In principe. Bij jullie dan. Misschien kunnen ze voor bepaalde bijstand bij de overheid. Bij de lokale overheid, maar bij jullie niet in de regeling. Ja, je hebt natuurlijk Udami. Ja, dat is hun dan. Dat is heel anders. Maar bij jullie komen ze dan niet in aanmerking. Nee. Ja, dat is heel helder. Dan hebben we dus die tweede groep. De ZZP'ers, ik noem ze even zo. De zelfstandige ondernemers. Daar is ook een probleem. In die zin, de basisregeling geldt, je krijgt 80% van de minimumloon, dus $761, mits. Nou, wil die mits informeren? Nee, dat is geen mits. Wij vullen aan tot 80% van... Tot 761. Ja. Dus, en als je niks hebt, krijg je die hele 761. Ja. Maar heb je meer dan 761 aan inkomen, bijvoorbeeld omdat je pensioen hebt of wat dan ook, dan kan het ook zijn dat je niks krijgt. Dus ik wil even uitleggen wat de idee daarachter is geweest. Want deze regeling was bedoeld voor werknemers. Ja. En dan krijg je een categorie mensen die dat niet is, maar wel inkomensverlies heeft. Daar hebben we naar gekeken. En in principe is het uitgangspunt, een ondernemer neemt ondernemingsrisico. Ja, die moet voor zichzelf daarvoor zorgen. Maar we zeiden ook, we willen niet dat mensen onder het absolute bestaansminimum gaan terechtkomen. Toen hebben we gezegd, voor zelfstandigen vullen we dus het inkomen aan tot die 761. En iedereen weet, die ook maar een teen op het eiland heeft gezet, dat heel weinig geld is op Bonaire. Dat realiseren we ons ook heel erg goed. Het is echt een soort minimumvoorziening, zo moet je het ook zien voor mensen zodat je in ieder geval niet naar de voedselbank hoeft voor je eten. Maar meer dan dat is het ook niet. Nee, het is echt een minimale voorziening waarbij we zeggen, nou, wat gebeurt er als je in de onderstand zit en je hebt 2 kinderen? Nou, dan krijg je dat bedrag ook. Dus dit is echt een vangnet. Ja. En dat hebben we ook gedaan omdat, kijk, in Europees Nederland heb je de bijstand, dat is een vangnet. Precies. En dat geldt voor iedereen die in Nederland is, legaal. Ja. Hier moet je 5 jaar wonen, legaal, voordat je een recht hebt op onderstand, Dus dan zou je anders weer een groep krijgen die helemaal echt 0 inkomen meer heeft. Nou, om dat te voorkomen hebben we die regeling toegepast. Ja. Oké. Nou, dus die regeling, dat is, om even uitleggen. Reglo como un gente een loonregeling, nós sabemos horário dat dat conta para trado. Pero você um grupo de gente que tá caia foi por exemplo, gente que quando tá biba aqui não, em pobaile bo understand, pessoa, e me sitin 5 anos tá biba na Bonaire. Significa que a gente não tem absolutamente nenhuma entrada. Eu a decidir que também traz rede social, vangnet, rede social, em qual
bisa por lo muy mínimo en la mesejanya existencia mínimo en Napoli na 80% de $951 que bila $761. Se we niet nieuwe entrada, als ik een voorbeeld meteen erbij mag noemen, de dames van Patsy die hebben geen enkel inkomen, die krijgen die volle pond. Ja. Is dat een goed voorbeeld om te nemen? Ja. En daarnaast heb je mensen die wel wat krijgen, dat wordt aangevuld. Dat wil ik even uitleggen. Ja, klopt. Okay. Dus wat dat ding, por ejemplo, gente que não tem nada de entrada, tá ganha $761. Se você entrada com a boa de $761, você ganha ajudança para chegar a $761. Não tá indo para botar não. Pero tiene também que você ganha mais que $761 para sobra, por exemplo, na pensão, pessoa não tá para trás em governo. Eu digo, não trainha. Dus bobine não tem pessoa prover de momento mínimo de momento existência. Ja, is dat het geval? Ja. Oye, wat dan niet hebben, ik wilde even dat je even. Ok, directamente me quiero hacer una pregunta, noche, por tarde muy invitado. Me te quiero preguntar, en nanco está trabajando, ¿qué compañía está pidiendo para el 80% arreglo? Si no te ves sodor con nanta na casa, nanta ves tra, nanta en 80%. Pero si tu asumir otro trabajo por tanto tiempo, so no está en el 100% completo, no ves tra otro trabajo, ¿es esto posible? ¿No puedo tomar otro trabajo? Met puntre. Wat je raadt was een beetje dat als je zo'n die nieuwe woord. Laat ik even, ik kom terug op die vraag. De nieuwe regeling, wijkt die af van de oude? Dat is wel goed. Sorry, ik vind het wel een terechte vraag. De vraag is, ik kom er terug op die vraag. Maar om even de totaliteit af te maken. De nieuwe regeling is op een detail na dezelfde als de huidige regeling. Er komt een inspanningsverplichting in voor werkgevers voor omscholing als dat aan bod komt. Maar we zien het hier heel veel in de horeca. En wat er meer wordt vastgelegd is de communicatieplicht met elkaar. Maar verder, eigenlijk de kern van de regeling is exact hetzelfde. Dat is voor die loonderving. Ja. El arreglo de casi me escorriba dos detalles chiquitos. Uno, doy trabajo me se hace un esfuerzo para reeducar su trabajador. En wat was de tweede? Inspanning voor omscholing, wat was de tweede? Die doorstappen daar, no toma decisão unilateral. Comunicar com o treinador que tem pensamento que tem para een possible solution. En met de EZK-regeling hebben we dus... Ik wil nog één ding zeggen over de verlenging van die regeling. Want we hebben nu de laatste 3 weken van die loonregeling gezegd dat bedrijven mogen experimenteren. Dus ze mogen nu mensen aan het werk zetten terwijl ze voor 100% in de regeling zitten. Oké. Dat hebben we gedaan omdat we zagen van ondernemingen willen we open. Dat is ook goed voor het eiland, want als het batterijtje van jouw horloge leeg is, is ook wel fijn dat je die kan vervangen. Dus we willen zoveel mogelijk dat wat kan onder de huidige omstandigheden stimuleren. We waren een beetje bang dat als we daar geen ruimte is zouden geven nu om iets uit te proberen, dat ondernemingen dan dicht zouden blijven terwijl ze best beperkt open kunnen. We zien nu overal, winkels gaan we open, maar niet van helemaal 8 tot 5, maar een paar uurtjes. Ja. Restaurants die een paar avonden in de week open zijn. Allemaal helemaal goed en ook heel fijn voor de mensen die hier wonen. Maar het is een heel andere markt dan die we kenden. Dus we hebben gezegd, laten we ondernemers nou 3 weken de tijd geven zonder dat het meteen geld kost om te kijken van... Hoe gaat het? Ja, wat is voor mij nou een goede manier om dat te doen? Dadelijk op 13 juni, dan moet je wel weer... dan gaan we terug naar de oude situatie. Dus we krijgen nu wijzigingsvormen. Want iedere werkgever die naar die nieuwe regeling gaat... moet aangeven, er verandert niets of er verandert wel wat het volgende. En dan wordt en nu zien we dus heel vaak dat ze invullen, er verandert niets. Okay. Maar wij zien van, hé, jij bent volgens ons dicht... maar ik kan wel bij jou reserveren, dus dat klopt niet. En dat werkgevers dan denken, maar ik ga uit van de situatie zoals die nu is. Maar dat mag niet. Deze situatie geldt tot 13 juni. Tot en met 12 juni. Tot 13 juni. Ja. En we hebben die ruimte gegeven van, joh, probeer wat uit. Ja. Maar daarna is het gewoon zoals het was. Mensen in de regeling, dat percentage is echt voor werk dat is weggevallen. Precies. Ja. Oké, heel belangrijk. En bij de ondernemers is dat die 50.000? Dat is dat is de EZK-regeling. Oké, wacht even. Daar kom ik zo op. Ja. Oké, de vraag was... mag ik, omdat ik vanwege het coronavirus thuis ben gestuurd...
voor die 20% een bij gaan verdienen. En jij komt dat te weten. Jullie, jij dan niet als persoon, maar op het niveau van de werknemer, dan wordt die wel ingewikkeld. Ja. Want zit je als gewezen werknemer in die regeling, dus doe je dat op eigen naam, dan moet je wijzigingen doorgeven. Dus op het moment dat jij werkloos bent geworden en wij betalen je uit en je vindt weer werk, dan moet je dat melden en dan ga je uit de regeling. Okay. Maar wij berekenen dagloon over... kijk, ik pak hem als voorbeeld. Ik heb jou in dienst en jij werkte 30% bij mij en je had nog 2 andere banen. Dan komt hier heel veel voor. En ik heb geen werk voor jou en ik meld jou voor 30% aan voor die regeling. Zolang wij een arbeidsovereenkomst hebben voor die 30%... blijft jouw recht op die vergoeding. Want die werkgever moet jou gewoon betalen. Ja, wat jij ook doet, die verplichting is er. Ja, en die dekken wij af. Ja. Dat jij daarna nog andere baantjes hebt. Nee, maar het gaat niet om die 100%. Ik ben jouw werk voor 100% en ik ben nu thuis. En ik krijg 80%. En mijn werkgever die heeft die 20% niet kunnen doorbetalen. Ja, maar dit is in strijd met de arbeidstijdenwet. Want dan krijg je de situatie dat jij een dienstbetrekking hebt die fulltime is. Ja. Je mag maximaal voor 48 uur een dienstverband aangaan. Precies. Dus dan heb je nog maar 8 uur ruimte. Om bijjob te doen. Maar op het moment dat ik eerst bij jou werkte voor 40 uur... en ik blijf in dienst... en ik ga met je collega ook voor 40 uur werken... dan heb ik voor 80 uur een arbeidsovereenkomst. Dat mag niet. Dat mag niet. Dus dat kan niet, nee. Oké, dat kan niet. Oké, prima. Je hebt hier een vraag. Oké. Wat is het probleem dat jullie hadden beloofd, zegt hij hier... om mensen terug te bellen die afgewezen werden? Kennelijk zegt hij dat dat niet gebeurde. Omdat ze toch hun telefoonnummer hebben genomen... maar die kregen geen telefoontje terug van... uw verzoek bent afgewezen. Is dat een gangbare? Of is dat als wij vragen hebben, bellen we mensen op. En als je afweest, het moet wel nut hebben. Kijk, als jij bijvoorbeeld... Ik noem de situatie. Je hebt geen Kamer van Koophandel inschrijving... en je bent niet bekend bij de Belastingdienst. Dan bellen wij niet. Want dat zijn gewoon dingen die vast liggen. Is dit Sterry? Ga door. Ja, dus dan heeft het geen zin om te bellen. Dus op het moment dat wij vragen hebben of zeggen... er is iets niet duidelijk, dan zullen we jou geen afwijzing sturen... en dan zien we het in bezwaar wel, dan bellen we. Maar op het moment dat het duidelijk is, dan bellen we niet. Oké, komt de vraag hier. Degene van pensioen is $761. Daar kan ik niks krijgen, omdat ik pensioen heb. Maar degene die... En de vraag is... als je dan wel kan aantonen dat je kosten hebt... krijg je dan wel die kosten? Dus dat is een taxichauffeur... die verdient een pensioen. Die zegt, ik begrijp, ik krijg niks... omdat ik een pensioen heb. Dus ik val niet in regeling A. Maar regeling 2, die 2200, 4400... als ik dat kan aantonen, krijg ik dat wel? Ja. Staat los van inkomen. Oké. Quindi pregunta, buon pregunta. Ja, goeie. Se tá doce a regola ti. Ti è a regola que se bo não tinha entrada, não tá yene, te 761. Pero se bo tem 761 of mais, não tá yene, se da regola a banda. Aqui banda tem regola que ba perde, door botar um negócio, ba perde entrada, omzetverlies e vaste kosten. Se eu vou provar de 3 lunas que botar gasto de 800 per luna, botar cai de 2200. E se eu vou provar que botar cai de som de 1500 per luna, botar cai de regola de 4400. Ja, dat is het. Dus als je kan aantonen dat je de regeling van 800 onkosten hebt per maand, val je in de 2200, om het even u te zeggen. Als je kan aantonen van 1500 per maand, val je in de 4400 regeling. Heeft niets met inkomen te maken. Dat is niet nada a ver com boa entrada. Die hebben omzetverlies, omzet de auto voor inkomen. Dank je per pregunta. Die 40 uur toch, dat is heel interessant, want ik kan me voorstellen... Ik noem het dan misbruik maken van de gelegenheid. Ik noem het beestje bij zijn naam. Dat die werknemer zegt, goh, goeie punt voor mij. Ik werk 80 uur bij Erik. Ik krijg 80% van mijn werkgever bij Erik. En ik ga nu voor 40 uur piloot te werken. Ja. Dan krijg ik hetzelfde geld. Maar de reden dat we dus zeggen, je mag maar wie moet dat controleren? Hebben, ja, maar de reden dat wij zeggen, je mag meerdere banen hebben... is omdat wij weten dat heel veel mensen...
om rond te komen 2-3 baantjes hebben. En dat mag ook gewoon. Dus op het moment dat je 20 uur hier werkt, 15 uur daar... Dat is geen probleem. En we zouden nu zeggen, ja, je mag maar bij 1 werkgever dat werken. kan niet. Ja, dat kan niet. Nee. Dus op zich mag dat dus wel. Maar het kan niet zo zijn dat je dadelijk dubbel inkomen hebt vanwege het coronavirus. Dat is misbruik maken van de situatie. Maar mijn vraag was, is er een controle erop? Er is geen controle op. Ja, dat is moeilijk. Dit is een regeling waarbij we... ze noemen dat een high trust regeling. Ja, vertrouwen. Je vertrouwt erop. Maar vergis je niet, wij kunnen natuurlijk achteraf best wel dingen controleren. Wat wij nu doen is... Als wij twijfelen, zullen we het inwilligen. Maar wij noemen dat de blauwe stickers. Dus wij hebben dossiers waar medewerkers denken, dat vind ik gek. Ja, oké. Het bedrijf geeft iets op en ze denken... ja, maar ik rijd daar elke dag langs en ik zie toch wat anders. Ja, oké. Het is een klein Nederland al. Daar komt een blauwe sticker op en die zaken liggen apart. En achteraf zullen we een aantal gaan controleren. Ja, de niet-blauwe stickers, die pakken we niet. Nee. Maar we zullen echt wel controles achteraf gaan uitvoeren. Daar gaan we breed kijken. Ik zal het even uitleggen voor die Alfred Nicolaas. In principio, SZW-zaak, die hoop je in een boneiro, dat tra dos of masterbouw. Pero, dat por ejemplo, dan de party, 48 horas in Simang, 20 aqui, 10 allá, dus ze zijn dan nog een minstje kubo, dan deve we traien 20 horas zo. Pero otro banda, que bota bem assim, uso of, mal uso eigenlijk, die hecho que bota 80%, die 40 horas, seca do não do trabalho A. Então, vou também aproveitar bem trazer que do trabalho B. Então, ficava em duas entradas, não, quizás, de minha sora não também, pero corda assim, com inteiro a regra que está passando com confiança, tanto do dois trabalho como trado. E se o caminho não tem dúvida, então, não tem mapa, então, põe um sticker aí, e não, depois que tudo coisa que passa, não por vai controlar e se a violar a lei, vou apanhar o problema, só não tem o Ministério Público, cada da OM. Stanley, por exemplo, ele tem sua pensão. Sim, papier duro. Nou, nog een keer. Deze man die heeft een pensioen, dus die krijgt niks van de regel A. Die heeft zijn pensioen al, klaar. Dus die heeft geen inkomen. Hij zegt... Maar dan voor de taxi... Ja, hij is de taxi. Moet je wel bewijzen dat hij verlies heeft, ja. Minstens 2200 of 44. Maar kosten van minstens 2200. Klopt. Moet ik bewijzen, allebei. Hij moet het verklaren dat hij dat heeft. Ja. Dat staat in de regeling. En wij kijken of dat aannemelijk is. Dus zelfs die taxi, die moet kunnen aantonen van luister... Hij moet het verklaren. Ja. En als wij daar vragen over hebben, dat kan om meerdere redenen zijn. Soms zien we bijvoorbeeld dat een bedrijf zegt... ja, ik heb $7.000 omzetverlies in 3 maanden. En wij zien in de belastingaangifte dat die op jaarbasis $6.000 omzet opgeeft. Ja, dan zeggen we dat is wel raar. Precies, dat je nu in één keer blijkbaar 3 keer zoveel omzetverlies hebt. Dus zeggen we, joh, leg dat eens uit. Ja. En als hij dan zegt, ja, ik ben in januari enorm uitgebreid... en mijn hotel had 4 kamers en nu 12. Ja, oké, dan is dat aannemelijk. Maar dan moet je wel een verhaal hebben. Ja. We zien ook kleine ondernemingen bijvoorbeeld vanuit huis. Of bijvoorbeeld een taxi. Je bent gepensioneerd, je hebt een taxi, je rijdt daarmee en je zegt... ja, ik heb $10.000 omzetverlies. Dat ligt niet voor de hand. Dus dan zullen we vragen van, joh, ja, hoe zit dat dan? Of met heel veel kosten. Maar kijk, die 2200 bij een taxi, wat ik al zei... met een auto, met onderhoud, met je telefoonabonnement... om klanten te kunnen bij, dat soort dingen... Daar kom je wel uit. Daar zullen we niet snel heel veel vragen bij hebben. Maar $4.400, dat zou best kunnen dat we je bellen... en zeggen van, joh, wil je nou eens uitleggen waar dat dan uit bestaat? Want zo heel erg voor de hand ligt dat niet. Dus daar waar wij denken, nou... bij de Belastingdienst bijvoorbeeld zien we hele andere bedragen qua omzet... of het ligt, we vinden het vreemd, dan bellen we je. Daar waar het duidelijk is niet. Ik denk zelf dat bij taxibedrijven, dus bedrijven met meerdere auto's, het geen probleem is. Maar bij die 2200, mijn gevoel zegt dat moet vaak lukken. Ja. Maar 2400, ja. Maar bijvoorbeeld iemand die een tour rijdt. Die heeft een busje
En die komt vaak op de Facebook, toevallig, die komt vaak op de Facebook. Die rijdt de tourbus, ik noem het, was daar met 20 personeel. Die komt wel gauw op een omzetverlies van meer dan... Dat is ook geen probleem. Bij allebei de regelingen, en we moeten stoppen, zie ik op de tegenbus. Nee. Maar vergis je niet, bij de SZW-regeling hebben we 96% wordt ingewilligd van de aanvragen. Dus het is een heel klein deel wat dat er niet nog steeds in... Ook bij de EZK-regeling, economische zakenregeling, zien we dat 90% van de aanvragen wordt ingewilligd. Dus dat is echt het overgrote deel, hoor. Dus deze regelingen zijn bedoeld om de mensen te helpen. We zoomen nu in op de gevallen waar problemen zijn. Ja. Maar over het algemeen lukt het goed. Ja. Okay. We zullen dan de volgende afspraak maken. Na 13 juni is er dezelfde regeling, maar er zijn een paar details. Dus dan hopelijk dan tegen eind juni dat we misschien weer bij elkaar komen en zeggen van hoe is dat gegaan met die, zeg maar, die inspanningsverplichting van hebben ze nog zich aan kunnen houden, ja of nee. Maar voor de rest dank ik je van harte dat je nog een keer bent langsgekomen. Ik hoop dat dit weer verhelderend heeft gewerkt naar de mensen toe. En dat nogmaals gefeliciteerd en zeer erkentelijk voor je dienst die zo hard gewerkt heeft om dit te realiseren. Niet pensa exactamente mi lo bini back by di 5 bia niet pensa correcto e boa disposto e di nada sì. Dank pa Erik. Dus nós trece back da filuna wa que arreglo novo quizás com os detalhes dan com o problema ainda. Entretanto nós te espera e nós te llame danki também nosso personal com a atrasina duro para arreglo que de uma maneira bom e eficaz executar. Tema yang kujoske. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante no lo olvida con lo que bocinha nunca, nunca otra poquita no lo olvida con lo que bocinha nunca, nunca otra poquita a mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay dilante